Oh, wat een beauty. Prachtig. Is het mee of niet? Nee, Prachtig. Wauw, bij NGP. wat een mooi beestje. Goed zo. Ja. Goed zo, Uniek. Ja, ze slaat wel eens met het voorbeen hoor, pas op. Oh, braaf hoor. Goed zo. Goed zo. Braaf. We zijn heel blij met deze hereniging. Ja, zo. Ik ben benieuwd. Is het nu niet leuk? Ja, vandaag nog niet. Heb ik haar geïnstalleerd. En nou hopen we dat ze drachtig is. En door middel van dit systeem komt er wetting. Het zal wel speciaal wetten zijn. En op die manier hopen we dat we de embryo eruit kunnen spelen. En dat wil dan in dit bakje zitten. En dan is er dus een embryo en die wordt dan in een draagwerk geplaatst. Zodat ik niet zelf met mijn dracht geef, zodat het risico wordt naar meer in. Maar ik zou het wel leuk vinden dat we een foutje van haar krijgen. Dus het is nog heel spannend of het lukt. Of zit juist op film? Ja. Maar Leute bewaaien en ongeveer daar, boven mijn vinger. Op bodem. Onder het microscoop, ik wil een foto maken, een filmpje, maar... Cool hè? Ja. Zie je het? Wauw, één perfect bolletje. Wow. Tof Ongelooflijk. hè? Ik ben helemaal flabbergasted. Ongelooflijk. Bijzonder hè? Ja, echt. Kijk, dat is hem. Cool hè? Ja, Kleine baby. Ja, volgend even het tannevatje. ongelooflijk. Ja, stoer hè? Nee, er zijn een peer volgens mij die gelijk rennen. En ik denk dat ze daar staan, maar dat weet ik niet zeker. Oké. Dit is denk ik Coralle. Ja, zijn er bij. Coralle. Dit is
is korallen. En die rent precies, ik heb die van binnen, zeg maar. Zo is dat. Qua cyclus. Mooi uniek. Dus nou kunnen we de embryo van uniek in korallen plaatsen. Heel bijzonder. Maar het is wel heel mooi bij zo'n slag. Welke vriendjes? Zo leuk, hè? Hier zit hij in, jongens. Met een rietje met vloeistof en daar dan een beetje in. Nou, dan zit hij mooi in de punt. Dan gaat hij. Succes, jongen! Nee. Dit is korallen. Dus korallen is gewoon drachtig van uniek en wander. Kijk zo. Goal of the pregnancy. That's that one. She's okay. Wander, zielend, draaien, rasten, Zeist. Dan zijn ze in de richtingen opgewallen, door zullen prima kunnen van draven. Korallen. With her big, huge belly. Her due date was about 5 days ago. Oh, and we're waiting and waiting.
Yes. Goed zo, korallen. Oh, dit is gewoon een uniek gevoeltje. Hey. Hey, uniek. It's a girl. Goed zo. Hey. Goed zo. Is blij, Ja. Vet blij. maar die mini uniek. Uniek. Safelier. Tja. 2 keer misgegaan. Braaf, hé. Hallo? Ik wil je alleen maar helpen. Die doet het. Dat is wel een
Ik weer krijg mijn telefoon even aan het opladen. En ik denk, nog 1 keer proberen. En het lukte gewoon. Hey, goed zo. Oh, goed zo. Best wel een goede mem, hey. Ja. Yes. Oh. Eindelijk. Oh, en Coral is zo'n lieve mem. Echt. Hey, goed zo beestje. Oh. Hey. Die is wel even tjenje. Oh. Oh, hey. Oh. Hey Bella. Dit is uniek. And I think unique is in pain. So I called the vet and she's coming. Ze heeft een grote maag die gevuld is met vocht, dus we moeten even die maag ledigen. I think 2 hours ago. Yeah. Unique was sick. And we called the vet. She came. She gave something to relax her Belly, belly. denk ik. That one. It didn't work enough, so now we're at the clinic, and now she has infused. Uniek is sterk. Yeah. Kijk als haar baas. Yeah. Dus Uniek is heel goed vechten. Echt balen.
Maar je bent beide heel sterk. Dus we gaan voor het allerbeste resultaat. Goed zo. Bellen. En korallen. And this is very strange because Unique isn't here. And here is Unique's baby. And she is very happy and playful. And I'm only worrying, hoping Unique is doing okay. And she is happy. Yeah. Nee, niet bieten. Unique is gone. Oh, this is very hard. Yesterday she got ill and in the evening she died. So it's hard. And this is the first time I'm in the stable again, knowing Unique is gone. So that's hard for me. Hey Bella. Hier is hij. Oh, hey Boukje. Did you hear that? She was lying to me.
Hey, ladies. Boukje, Blomke en Bella.